Goedemiddag. Leerkrachten op Frieske basisscholen binnen alerter. Noten deze mannen twee binnen pornozaken onder het jocht gaan binnen in Friesland. Dat verwacht het onderwijsadviesbureau CEDIN. Deze mannen binnen op basisscholen op het Jereveen en Twiesel schoolmasters oppakt voor bezit en verspreiding van binnenporno. Dit nijs had zijn weerslag op alle 400 Frieske basisscholen. Troch dat het gebeurt, zullen het ook bij orenskwaal, zullen ze daar aan denken zetten worden. En zullen ze denken van, ja, hoe zit het eigenlijk met mijn collega Jerre? Wat heeft hij dus op zijn computer of wat doet hij in zijn vrije tijd? Bij de onlis van de Nijediek tussen Drachten en Drenthe wordt het dwarpsonsjoch van Donkerbroek en Wienjewoud beschermen. Bij deze dwarpen, bij Jesterwoude Noord, komt een nieuwe ingang. Voor Jippe Cruisings moeten de N381 zo mooi mogelijk in het landschap passen litten. Een gebiedscommissie beoogt op de roer hoe de omjouwing verbeteren worden kan. Ik maak ze met maatregels in Loersoel eerst komen. Zijn budget van 40 miljoen euro. Het meeste geld gaat naar nieuwe dwarpsentrees. Verder wordt de natuur online om verlies ervan door de dik te compenseren. Tjinstanders vinden de maatregels, tjin oerlijst en natuurverlies net genoeg. Sportclub Cambuur had een eerste stap zetten richting de finale van de play-offs. In eigen huis werd met 2-1 woen van FC Zwolle. Mark de Vries wie werd de grote man bij de Leouters. In de eerste helft gaat het liek op en wordt er net scoort. Maar na het skoft wordt de wedstrijd even brutsen. Het is een rappe onval van Zwolle die uitkomt bij Dennis Schreurs. Die houdt de bal krijgt nog gong maai om te scoren. En een paar minuten na de 0-1 deze rappe vrije trap van Turk op Diaz. Maar de Vries zet de voet het aan 1-1. Die staan bloodsteen op de laatste minuut. Sander van der Heijden brengt de bal weer bij Mark de Vries en die shut het binnen. Cambuur wint met 2-1. En met die voorsprong snijden in Zwolle verdienen. Ja, dan is het leuk en mooi. En ook een moment wat je zo meteen weer kan bijschrijven aan mooie momenten in je carrière. En ja, zoals ik zei, we zijn er nog steeds niet. Dus. Friesia zat in Haas wil de plannen voor Barrings bij Slappeterp wil stilzetten als het bedrijf langer naar Zuid-Barring mooi bij Tjomerum. Het zoutfabriek had rond 2013 een vergunning om daar naar zout te barren, maar wil dat verlengen met 8 jaar. Dat is nedig omdat het winnen van zout onder de Waadzee pas oer jaren mogelijk is. De gemeente Frensje-Tradiel wil de vergunning bij Tjomerum net verlengen. De provincie vindt dat Friesia volle gauwer zout onder de Waadzee wijhelje kan. De gemeente Boansterhem maakt aan alle bewoners van het eilandje de But liekevolle veergeldvreetje voor de pond. Dat vindt de rechtbank in Ljouwert. Jeder joeg de gemeente kwatting om bewoners die het vaart 1980 al op het eiland wennen. Maar had dat in 1998 veroren. De bewoners zullen in hege beroep in de uitspraak. De nieuwe lift in de Ordehou in Ljouwert moet voor 1000 een extra beziekerswarretje. Joet de lift voor het eerst even proberen worden. De glazen lift brengt de bezoekers naar de eerste verdieping. Een tocht die je gewoon waai maar de wenteltrap maatje matten. Voor een soort mensen een bezwier. Zegt de Gierlien wie er ook al eens een lift en dat zorgen voor grote drukte. Van 1916 naar 1953 had er lift in zitten. Kwamen een heel soort bezoekers kwamen daarop al. 1953 ja, door wie het weer wat mij die lift dat kapot weer moest repareerd worden. Dus alle keer tasten eromheen. Toen kwamen er in en volle minder bezoekers. De nieuwe lift moet zorgen voor minstens 15.000 mensen die te Ordehou opwollen. Rond 4.000 meer dan nou. Die wordt de lift officieel in gebruik nam. Het seizoen van de Ieperloftspullen is weer begonnen. Burgum hier juster de première. Dit hier binnen maar eerst 13 Ieperloftspullen in Friesland. Burgum biedt juster het spits aan met Bloedbaan. Het stuk is als Blood Brothers spelen op Broadway en de West End. En een van de regisseurs hier in Liverpool Sean. Kiet er een twalling die als poppen met elkaar hellen binnen en elkaar letter weer treffen. Doet Burgum een vregen en Ieperloftspul te regisseren voor het dorp, wist hij voortendadelijk dat er dit stuk dwaan wordt. En toen wisten we vrijwel meteen van dat met Blood Brothers heen, omdat Blood Brothers zich afspeelt in Liverpool. Met tussen Erem en Riek, het sociale milieu. En dat is iets wat we in de woorden echt heel goed kennen. Het waren dan nog joen op een bewolking. Een zwakke of matige wind komt uit het westen. Het wordt vannacht zon of 8 graden. Morgen wordt het 20 of 22 graden. In de joen en nacht neemt de bewolking ta en valt er mogelijk een bui. De wind is matig rond vrij krachtig en komt uit het westen. En dit wie het kwartenijs van Joert Aastrom in uw 6 uur journaal. Meer en oornijs graag ontan.